Goedenavond, het is zondag 6 maart en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Voor de vriendinnen Ingrid en Danielle uit Goes was het geen vraag waar lang over nagedacht moest worden. Ze zeiden vrijwel meteen ja toen hun werd gevraagd om Oekraïense vluchtelingen in huis op te vangen. Ik denk gewoon, mijn huis is hun huis en ze kunnen gewoon ze kunnen komen en ze mogen blijven zolang ze willen. Ik heb ook echt geen idee of dat ze teruggaan of dat ze terug kunnen. Maar ja zeggen is niet zo makkelijk als het uitvoeren. En het blijkt ook wel dat het best moeilijk is om te communiceren. We doen alles via Google Translate. Wij willen misschien vanmiddag even naar het strand gaan. Ik had begrepen dat Valeria pas 1 keer de zee heeft gezien hier. Воздухом и немного насладиться солнцем. Что Валерия бывает на море только 1 раз. Oh, thank you. We'll be nice at the beach this afternoon. We'll be very nice. We're gonna have a good time. Hoewel Valeria, haar zoontje Victor en Ira nu veilig zijn, zitten ze met hun hoofd nog thuis in Oekraïne. We're thinking about it, how will be later in life, how will be work. It's terrible, very terrible. It's horror. Valeria, die bij mij is in huis, die krijgt regelmatig meldingen op haar telefoon van bombardementen die op dat moment in haar regio aan de gang zijn. En ja, dat is, ze heeft filmpjes en, van de situatie daar. Het is... Machino, bыстро! Ja, ik vind het gewoon echt, ik vind het bizar. Je zal het zelf zijn, hè, met je kinderen. Mijn kinderen zijn hier in Nederland opgegroeid en hebben alles eigenlijk wat ze moeten hebben. En je kunt je niet voorstellen dat je bang bent dat je kinderen of je ouders of wat dan ook moet verliezen. Het is afzien bij de pomp. De benzineprijzen gaan door het dak. En voorlopig stopt de prijsstijging nog niet. Belachelijk. Ik denk dat het alleen maar erger gaat worden de komende tijd. Het zit er nu op 2,15 volgens mij. Het is noodzakelijk, want je moet met de auto verder, maar je bent eigenlijk aan het kijken of je ook anders moet gaan vervoeren. Want het is niet meer, het zijn geen normale prijzen, nee. We willen deze week gaan een fietskar kopen. Ik wil wel minder de auto gaan pakken door de hoge prijzen. Ja, want mijn ouders wonen nog in de buurt van Rotterdam, in de Hoekse Waard. Dus ja, wij willen daar wel elke week eigenlijk heen. Maar ja, omdat het zo duur is, is dat niet meer leuk om te doen. Even een bakje koffie. Is het nog leuk zo, autorijden? Nou, om eerlijk te zijn, als de prijzen blijven stijgen is het niet meer leuk. Ik heb het geluk dat ik mijn eigen brandstof niet hoef te betalen. Dus ik heb een tankpas van mijn werkgever. Maar ik denk dat het voor andere mensen wel diep wel zeer doet. Maar ik denk niet dat het zo blijft, hoor. Op den duur gaat het weer zakken, hoor. Straks is het weer vrede daar aan die kant. Dan komt het weer goed. Geen probleem. Ja, en een deel van de hoge brandstofprijzen is natuurlijk te verklaren door de oorlog in Oekraïne. De adviesprijs voor 1 liter benzine ligt momenteel op bijna €2,35. Die van diesel ligt op €2. 2 jaar corona in Zeeland. Vandaag is het precies zover, want op 6 maart 2020 werd de eerste besmetting geconstateerd bij een vrouw in Scharendijken. 2 jaar corona, ja, wat betekent dat? Voor mij thuis zitten, hier monteren in de slaapkamer. Maar wat betekent het voor jou? Ik vroeg het in Goes. Ja, nou, vooral belangrijk is, vind ik, wat is de oorzaak? Jee, je overvalt me daarmee. Ook beperkingen, maar voor de rest, ja, gaat wel. Maar ik zit in een werk waar je gewoon nog heen kan, dus ja. Ik ben dan gestopt met school, omdat ik de school gewoon niet trekte. Ik heb daardoor gewoon een tussenjaar genomen nu. VTC, hé. Nou, dat je gewoon niet naar je kinderen en kleinkinderen kan. Dat is vervelend. En nou hebben jullie ze niet om, maar dat vervloek ik. Ik ben voor alles geprikt, dus ik wil maar zeggen, meer kan je niet doen, nee. Ik had eigenlijk gepland om dan vorig jaar in de zomervakantie naar mijn oma te gaan. Dat is weer niet gelukt vanwege corona. En helaas is hij in die zomer overleden. Dus dat is eigenlijk heel jammer. Televisie kijken, voetbal en komt mijn tijd wel door, hoor. Dank u wel. En veel sterkte. Ja, dank u. En voor het Zeeuwse sportnieuws gaan we nu naar Stefan Neepjes.
Nancy van der Ven uit Vlissingen is de strijd om het wereldkampioenschap motocross uitstekend begonnen. Ze heeft de grote prijs van Lombardije in Italië gewonnen. Zaterdag werd ze tweede in de eerste manche, daar zie je hier de beelden van. En vandaag won ze de tweede manche. Van der Ven is dus goed aan het WK begonnen. Ze werd eerder 5 keer tweede in de eindstand en hoopt dit seizoen wereldkampioen te worden. En met een beetje geluk zie je vanavond in Omroep Zeeland Sport nog beelden van vandaag uit Italië. Verder in de uitzending voetbal, een samenvatting van Terneuzense Boys tegen Kloetingen in de eerste klasse B zaterdag. En je ziet de hoogtepunten van Terneuzen tegen Klingen van de derde klasse zondag. En er is ook waterpolo, want DZK uit Vlissingen is de hervatting van de competitie uitstekend begonnen. Met een overwinning op Sassenheim, de nummer 2 in de stand van de tweede divisie. Het werd 15-12 en DZK heeft promotiekansen nu in eigen hand. Ik sta daar heel erg positief tegenover. Om een Zeeuwse ploeg in de eerste klas te hebben spelen, dat is een unicum. Dus als dat zou lukken, dan is dat een mooie beloning van al het werk wat hier in de vereniging gedaan is om deze spelers te brengen waar ze nu staan. Omroep Zeeland Sport is er zometeen na de nieuwsuitzending. Tot zo. We begonnen deze zondag met zonnig weer, maar in de loop van de dag kwam er ook af en toe wat bewolking overdrijven. Daarnaast was het aan de koude kant met maxima rond 6 graden en er stond een frisse, stevige noordoostenwind. Die was matig tot vrij krachtig, waardoor de gevoelstemperaturen dicht bij het vriespunt lagen. Vanavond en vannacht zakt het kwik niet verder dan 0 tot 2 graden met een afwisseling van bewolking en opklaringen. En morgen lijkt het weer op dat van vandaag. We hebben een temperatuur die aan de lage kant is voor deze tijd van het jaar met maximaal 7 graden. En er is een afwisseling van zon en wat bewolking. De komende week blijft er door een hoge drukgebied wat geleidelijk naar Polen trekt sprake van zonnig en droog voorjaarsweer. En omdat de wind geleidelijk naar het zuidoosten tot zuiden draait, wordt het ook weer wat warmer. De maximumtemperaturen liggen bijvoorbeeld op donderdag en vrijdag tussen 12 en 14 graden. En tot zover voor nu. Nog een mooie avond.